In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. U allen van harte welkom op deze dinsdagavond in de paastijd. Komende donderdag vieren we samen hemelvaart. Jezus zal van ons heen moeten gaan, maar hij laat ons nooit alleen. We weten zelf, of we kennen allemaal die ervaring, om iemand te moeten loslaten die je lief hebt. Ver weg, dichtbij, mensen met wie je misschien heel intens verbonden bent. En die verbondenheid die kun je blijven hebben door datgene wat iemand je nalaat. Als je thuis een foto hebt staan, of misschien de kleding van iemand, of noem maar op, dan kun je aan hem of haar ook terugdenken. En vaak bij het zien van een foto kun je ook iets vertellen van het leven met hem of haar. Jezus zal van ons heen gaan en hij zal dat moeten doen om ervoor te kunnen zorgen dat de Heilige Geest tot ons mensen kan komen. Hij maakt de weg vrij. Gods goede geest mag welkom zijn. En zo mogen we samen opgaan naar de hemelvaart des Heren om vervolgens ook samen met Maria uit te zien naar die nederdaling van Gods goede geest. Die geest die bij ons wil zijn, die ons wil begeleiden, heel ons leven lang. Om zodoende in de kracht van God zelf ons leven in geloof, hoop en liefde te gaan. We zullen onder uitstelling van het Allerheilig Sacrament het roze hoedje mogen bidden, het krachtige gebed, voorspraak van Maria, die voor ons ten beste wil spreken. En op deze dinsdag zullen we de droevige geheimen samen mogen overwegen. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft door de Pontus Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal ik komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonde, de verrijzing van het lichaam en het eeuwige leven. Amen. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde, zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schuld, zoals wij ook vergeven onze schuldigen.
Ik groet u, Maria, dochter van God de Vader. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Ik groet u, Maria, moeder van God de Zoon. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Ik groet u, Maria, bruid van God, de Heilige Geest. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De namen van Jezus, Maria en Jozef moeten zijn gezegend. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral degenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. De vijf droevige geheimen. Eerste droevige geheim. Jezus bidt in doodangst tot zijn hemelse Vader. We bidden dat de kerk steeds mag getuigen van Jezus' bevrijdende werking en verlossende kracht door zijn verrijzenis. Daarbij geïnspireerd en ondersteund door de Heilige Geest. Met Maria bidden wij. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De namen van Jezus, Maria en Jozef moeten zijn gezegend. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel,
vooral degenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Tweede droevige geheim. Jezus wordt gegeeseld. Wij bidden dat de mensen van deze tijd, weer door een schok veroorzaakt door Gods geest, tot geloof mogen komen. Met Maria bidden wij. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De namen van Jezus, Maria en Jozef moeten zijn gezegend. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral degenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Derde droevige geheim. Jezus wordt met doornen gekroond. Wij bidden dat wij als gelovigen de zonde afwijzen en de gerechtigheid beoefenen om zo het eindoordeel gunstig te laten zijn voor ons. Met Maria bidden wij. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen
en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De namen van Jezus, Maria en Jozef moeten zijn gezegend. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral degenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Vierde droevige geheim. Jezus draagt zijn kruis naar de berg van Calvarië. Wij bidden met Maria dat vervolgde gelovigen met steun van Gods geest krachtig van hun geloof in de verrezen Heer mogen getuigen. Met Maria bidden wij. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u.
Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De namen van Jezus, Maria en Jozef moeten zijn gezegend. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral degenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Vijfde droevige geheim. Jezus sterft aan het kruis. Dat onze overleden gelovigen in God de Vader een rechtvaardige en milde rechter mogen ontmoeten. Met Maria bidden wij. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegen onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De namen van Jezus, Maria en Jozef moeten zijn gezegend. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden. Voed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral degenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Heer, ontferm u over ons,
Heer, ontferm u over ons, Christus, aanhoor ons. God, hemelse Vader, God, Zoon, verlosser van de wereld, God, Heilige Geest, Heilige Drievuldigheid, één God, Heilige Maria, Heilige Moeder van God, Heilige Maagd der Maagden, Moeder van Christus, Moeder van de Kerk, Moeder van de Goddelijke Barmhartigheid, Moeder van de Goddelijke Genade, Moeder van de Hoop, Allerreinste Moeder, Zeer Kuise Moeder, Maagdelijke Moeder, Onbevlekte Moeder, Beminnelijke Moeder, Bewonderswaardige Moeder, Moeder van Goede Raad, Moeder van de Schepper, Moeder van de Zaligmaker, Allervoorzichtigste Maagd, Eerwaardige Maagd, Lofwaardige Maagd, Machtige Maagd, Goede Tierenmaagd, Getrouwe Maagd, Spiegel van Gerechtigheid, Geestelzeven van Wijsheid, Oorzaak van onze Blijdschap, Geestelijk Vat, Eerwaardig Vat, Heerlijk Vat van Godvrucht, Mystieke Roos, Toren van David, Ivoren Toren, Gouden Huis, Ark van het Verbond, Deur van de Hemel, Morgenster, Heil van de Zieken, Toevlucht van de Zondaren, Troost van de Migranten, Troosteres van de Bedroefden, Hulp van de Christenen, Koningin van de Engelen, Koningin van de Aartsvaders, Koningin van de Profeten, Koningin van de Apostelen, Koningin van de Martelaren, Koningin van de Belijders, Koningin van de Maagden, Koningin van alle Heiligen, Koningin zonder erfsmet ontvangen, Koningin in de hemel opgenomen, Koningin van de Heilige Rozenkrans, Koningin van de Vrede, Koningin van het Gezin, Lam Gods, dat de zonde van de wereld wegneemt, Lam Gods, dat de zonde van de wereld wegneemt, Lam Gods, dat de zonde van de wereld wegneemt. Verheug en verblijd u, Maagd Maria, alleluia, want de Heer is waarlijk verrezen, alleluia. Laat ons bidden. God, door de verrijzenis van uw Zoon, onze Heer Jezus Christus, hebt gij vreugde geschonken aan deze wereld. Wij bidden u, laat ons door zijn moeder, de Maagd Maria, eenmaal komen tot de vreugde van het eeuwig leven. Door Christus, onze Heer. Amen.
Deus qui nobis sub sacramentum in apprecio, passionis tu in memoriam Dei Christi, tribui consumus, itanus corpus et sanguis tui sacra mysteria fidelibus, pur redemptionis tui fructum in nobis jucitus sanctus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ik wens u vanaf een hele mooie dinsdagavond toe. Gaat alle heen.